naar de basis. Gewoon, wat is eigenlijk? Als jij, dit is een quote, letterlijk een quote. Werd ik gebeld door mijn schoon. Het is een staatsbezoek. De belangen van de kolonisator. Culturu Open Mic. Uw verhaal vertellen? Bel of app naar 880-2940. Tot dan. Goeiedag kijkers, dit is Culturu TV met een nieuwe aflevering. Mijn naam is Valentino Landveld. Vandaag gaan we weer in gesprek met de welbekende Milano, een kritische burger. Vandaag gaan we in gesprek met hem omtrent de uitspraken van de VP omtrent het kiesstelsel. Dus blijft u volgen, blijft u kijken. U hoort straks wat zijn mening is. Zo kijkers, we zijn terug en we met abra da baro aan Odi fos ugo in een gesprek. Ja, we bar Odi, loont ugo met alles maar win spede. En na no in de tak moro win spef strana ide, maar win spef grondtapo ide. Omdat a technologie en laten zo tak win spede no, zodat je op internet dat je volk alles aan saifsa. Yes. Oké, meneer Milano, dan we beginnen direct. Misschien trade na Facebook, Jerigeri en Wantori triggeri omtrent de uitspraken voor AVP omtrent het kiesstelsel. Ik kan verteren hoe moro betre van Juven Atordati. Oké. If moet ik een kring, kotak anego nomo of anego zeer over uitspraken gedaan door AVP, toch? Dus wat ben eigenlijk een kern wat ik een kring tak over het kiesstelsels. Baka verkiezing voor 2020, afgelopen verkiezingen dus. Mina was de eerste maar ik ga kijken op Facebook op mijn tijdlijn. Dat je een video dat ik mina was de eerste maar saben locatori en me een video omtrent asan dati. Je sabi? Oké, uitspraken gedaan door VP. Wan say me de eens nangamang, maar deels me no de eens nangamang. Zo, dan moet ik zeggen. Nou, een pissie, dat eigenlijk bepaalde sma, toch? Nee, maar je tak, dus bepaalde sma, je tak altijd in tamtje, in een kongrop sadema. En als je grogop sadema, je haalt maar intellectief samen, dat is een probleem. Want als je kijkt naar stelsel, dat heeft maar ben boom, sinds 87, baka die a reform tembeko eindig, dan de mano verander a kiesstelsels moro telek no. Maar vanaf die stranang de in bereiken vanaf dit in voor 1958 autonomie dit en dat kiesstelsel UNO ondergaan een bepaalde verandering. Van tijd tot tijd wordt het aangepast en zo. Dus aan de voorstroom aan dat moest vinden pressie. Nou was aan sap samen te lezen, maar mijn laatste lezen bij de 87. Oké, maar de massa be profileer van Sandat juist vanaf 87 kom met 2005. Abe bont om dat de maar ben jan vind, de maar ben mixetel is dat beter. Maar nou die atafra kon draai, atorif misikaba in 2005 toch? Dan een combinatie ontstaat en vanaf dat die MPS bijvoorbeeld nou een partij is altijd bevindt zetel naar binnenland. Nooit moro de man of een zetel. Want afwan schrijft de Nederland doro telek no. Voor verkiezingen ook ba. Dus dat is een probleem die de man toch? Maar sami etak baka koroni na a district P je hebt moro voor alle de 10 districten voor strana. Koroni na a district sa je hebt moro weinigste nodig voor kong na een zetel. Maar nooit jere wat mij tak over corona tak asaf corona no bong. En dat corona is levert toe zetel er. Toe zetel dus fos idoro 1000 stem dat je op een zetel ba zeker. Met je een simpel voorbeeld. Stel je voor de man moest bijsting. Mi no tak de man moest doen, maar met je een voorbeeld. Dan mi op 10.000 dan mi tak oké mi wan bijsting omdat mi wan op een zetel. Tem ga corona. Mi levert 10.000 SRD sami abigi de man. If ma 1000 man allemaal op barki SRD. Dus one stem voor een man dat pena barki SRD als het ware uit aan te doen zo. Tjara 10.000 dat kon op Paramaribo of Afuanica. Om je wat niet. Want je hebt ongeveer 8.000 man voor je een zetel. Dus allemaal kies een SRD naar een kwartje. Dat betekent aan maf coronis ding die 10 maal dan misang etan in Paramaribo. Is dat eerlijk? Ano eerlijk toch? En zo ook toe in Brokopondo, si paluini maro wij nog ongeveer. Isabi toch? Moro weinig smaya van nodig of me een zetel.
Maar corona, nogmaals, na het district zij moro weinig sting voor veel zetel. Maar nooit je rest mij tak overatorie dat hij altijd naar binnenland. Toch? Dan, mi feni, amus kenki ja. Voor mij zei ik kenki. Snap je dat amus kenki? Omdat ano eerlijk tak wan trauma sting op furu om een malwaarde dan wat trauma, maar als de ina kiesregeling en ook toe alle den statuten voor de politieke organisatie ade in C, ade in a grondwet voor akondere, toch? Gelijkwaardig, dus gelijkheid voor iedereen. Maar zij de juist moest abwaarde moraal af me. Dus de man moest kenken sani, maar de man ook kenken, met de matcharen komt op een evenredigheid. Evenredigheidsstelsel dat betekent dat naar landelijk wego en alles ding op assemwaarde. Maar no op one systeem en een systeem sawabi na districtenstelsel. En als dat is zorgen dat district op waarde moro trouwang is dat toch? Want if je vergelijkt van taki Paramaribo, Coroni of Marowijnen en zo, dat is dat Marowijnen steek van die een bepaalde district voor veel zetel. Maar terwijl wala mala na sem strana man. Toch? Na assem volle vertegenwoordiger wordt in assemblee. Dat zei de awaf ding de gekozen in een district naar een weinig stem terwijl het trouwens om met duizenden stemmen nodig voor kon in een assemblee. Toch? Dus dat nam je zorgpunt. Maar ik moest kijken. Maar de eens naar een VP, if bijvoorbeeld, dus het hangt af van de man kijken. Maar if de man ucharenko tapuan evenredig, dan mina eerste maar zei dat ja, ucharenko. Maar if de man kon naar een systeem dat bijvoorbeeld, de zetel makkelijk in binnenland zei dat je doe voor uit dat 51 zou op totaal. Binnenland want de 3 districten dat hij, ik kies 10. Dus zei ik zou voor 5 uit en meka lipting. Dat ja, dat moet ik nou. Het is oneerlijk. En nou je beste ten dat zei je ook op poren. Dus nou een voorbeeld mee. Toch? Dat bijvoorbeeld we voor 5 zetel uit binnenland. Dat we tjaden kon naar Paramaribo en Wanika. Dat moet ik nou eerlijk. Abe dekba. Enige sans zijn doen no zorgogi a iverida. Omdat je ook een zo. Dat probleem nog bato. Trama o de tevreden, trama o de ontevreden. Dus voor allemaal moet dit tevreden, tjaren komt op een evenredigheid. Dat allemaal saptak in klagen. Dus als aan no anom de in voordeel voor een politieke organisatie of voor een sma. En moroko in voordeel die a totale natie. Dat naar mijn mening. Oké, en je ziet dat Atori Trigger VP heeft bepaalde uitspraken gehaald. En als aan Tjawan opschudden in een samenleving als een soort bedreiging. Maar later bakka dat hij allemaal biedt in verontschuldiging. Wat is je mening daarover? Loko. Alasma op een bepaalde gevoelens. Alasma is Shiwansan na invasie. Op zich, meneer verdedigen man. Maar ik denk aan takasan tak ay bedreig desma. Toch? Ama taken kan de ama no bem taken le fama charenkong. Maar tak wansani fu op bepaalde sma ai tak ano de eens na wansansa offender presi. Meneer verdedigen man, maar ik denk aan bedreigsma of als zodanig. Maar is as masang kies aboskopu of as massa ade gerecht go en if as ma vindt tak lukom e voel me bedreig, dat je op je recht voor taki. Toch? Dat je op je recht voor taki en later is het tak tak en ook dat nou luku ano kwestie voor bedreigsma. Is dat be? Ano een kwestie voor bedreigsma. Ama charenko na invasie. Toch? Kan de ama no bem charenko zo dat mi etaki. Maar mi no select na een bedreiging. Oké, en mi volg gewoon live is de en ik maak bepaalde uitspraken omtrent een nieuwe beweging, de nieuwe politieke partij. Dus als mi verstijbung in asani a live, dat want aki eigenlijk ulik jongeren, dus massa mag stem toe, met ugi jonge beweging, een kans en de man moest op een samenwerking. Dus de jonge beweging, de jong opkomend partij is ook aan de macht. Het kogi de man een kans, maar de man moest begrijpen de schrijfie, de man moest vormen een eenheid, een samenwerking. Dat klopt. Omdat lukken. If je lukken afgelopen verkiezingen, in totaal 17 partijen of organisaties benemen deel na een verkiezing. Dat uit den dat meer dan 10 bij deze zo'n partijen. Waar gaan we naartoe? Terwijl wij allemaal, toch, als hem doel we streven, dat meka sango aan trafasi. Dat zei de onvooro zo. Wanneer we bata, maar allemaal want de leider, dan gaat het nooit gebeuren, ja. Oké, dus je mening na samenwerking. Een simpel vraag. If you be aba machti of you be de one of the partij, soort groep ibo een forum wang samenwerking. Dus soort groep is je
de man horen bij apartheid is naar apartheid dat hij de man kan op een boemverstandhouding. Een simpel een voorbeeld. Heren, volgens afverkiezing afgelopen, dan mi be go naar de MAF A20. En dat be de one of de probleem wat hij geeft. Is dat een probleem? Minoro konanga mandati, omdat kan de amandat be doen een bepaalde uitspraak of aman behandel een bepaalde fasie. Nooit weer bereiken een doel. U moest proberen om selecte de mango mek poku, bepaalde poku ma ano wan lees amai singa poku da abong. Toch? Amai singi studio ma kot puru kot fiti kot telek atroa mooi sani. Dus net zo if de man begin lukken tak maar bijvoorbeeld Milano be isabi to ma be doen een bepaalde sandrape even dus no rokanga man nooit weer bereiken een doel. U moest de in staat, zolang is het amaba sem denki, pewe gotak wan nyusani en wan bepaalde doel, toch? De san leki nepotisme bijvoorbeeld, u de tegen de san dati, dan zorgu taki fanofa barada lukuno. Kono luku sabep sadrape of saibedu, maar ko zorgu taku kona wan, ko du awani fu afolok, want afolok wan nyusani. Begrijp me? Ja, en ook de missie aan Sani kan je kan geen mening omtrent dat die als stroomverhoging de man een verzachting, dus massa no maar permittering, dus de man gaat op een hoger tarief, maar die bepaalde groepen. Sana je mening daarover? Lukono, eigenlijk nou een soort lange beretorie, maar mo probeer fushaten even. Moeilijk, omdat a corruptie, a fraude in a contradictie, a biggie, toch? Mika de 1 miljonair, mika op mijn bedrijf, toch me gotek een sociale kaart. Wan kaart voor datra, toch vrij datra. No one man no belemmer me. Omdat de mij doet bepaalde vrouw. Ik heb op mijn bedrijf de tap mening. Ik ben toch een sociaal zwakkere. Ik kon toch in aanmerken voor een bepaalde ondersteuning voor land. Terwijl ik verdien dagelijks om 1 miljoen. Dus atori dat moeilijk even hè. Moeilijk even. Oké, wat ja, de man geeft aan taki. De man kan je sma. If je verdient minder, if me begrijpen boem. Dus daarom de man bepaalde gegevens. If ja een boem inkomsten, de man sap bepaalde sani om je pai wat rangai santi. Dus je weet net taki eigenlijk asat na langa bere. Langa bere, maar iere. Le faye taki de man go luku om je kan verdienen en zo. Dus in soort klasse je vadon. De man sang e de gewoon tap strati. Fayo du sabi om je amai verdien. Want a man ap loon slip to. Dat de amau kon tak amai kon suko fuko in armeke da yo tak kan de yo chama rei wan parado da yo tak amano mak want amang e drai. Maar no sap soort ontbering amai nyato dus daarom ite na wap chilanga beretori. Oké, meneer Milano, maar misschien wansani. Je kon een tijdje op Facebook, maar wansan desa desma no sabi kan de ete kan de bepaalde sma sabi. Ook al verstand taki, wan beweging de en we zien Milano continu. Na you of na tramang? Je bedoelt na safe politiek of zo? As even politiek. So, if isi Milano continu met een K, mino sab na nga soort letter, maar if na nga K schrijf continu, dan na ja. Ja, dan na dat na een organisatie afkorting van na MVP, toch? Na Engels, maar aan volledig naar mijn volkspartij. Dat want taki tap papier drape, dan middelijk voorzitter voor een politieke organisatie. Ja. Opgericht, goedgekeurd in 2015, maar wel na de verkiezingen. Je en meestal is het de bakken verkiezing bij alle politicus of zo. De man die boroko de edemoro, pas te ateng e cross bij bakken. Je toch? Dat waardoor ook al libasan dong. En die bereken, ja, ununa zo yongwan. In feite moet leg je uit waar ze aan begin. Apiste dat mi bij de HAVO, dan mi bij begin wan bewegen. Tak we op een kort voor zijn verkiezing 2010. We op een studentenkern. Toch? Maar dat we sluit aan naar een politieke organisatie. En zo pek me, allemaal tak dat mim go, nanga suma mi close. En in berikan mi bede beweg mindere de maf abob. Dat zo pek me, dat mi chade manga abob. 3D fos ubo installeren aan de laatste slaat, dus hier samburo ja. Is dat toch? Maar dan mi beka doen. Uitspraak nou tak boy zei ik heb zei, je tak demande euro maar in de politiek, demande egi belang de maar effectiëren. Is dat toch? Dus eigenlijk unulik studenten abo buntak ube oppo egi studenten politieke organisatie. En bam. Wan viability. Mi bedoellijk wan gewoon uitspraken. Maar tijd tot tijd te bepaalde ting en mit dat die bar met fa wakayo na ngatori sa ubetaki. Say do jong. Is dat? Dus op den duur misref contact maar luko no met trama de wan trama ka gota wan mi be probera fout bon trama de matak no na you ya ba capaciteit. Is dat? I capable genoeg you na tak man. Dus you. Oké.
door motivatie voor libisma, als het ware, daar. Ook al roko taping, dat een heer organisatie kan ontstaan en een statut de. Ze hebben klaar liggen, ik ga op Facebook, ik ga op Google, Yosheng. Oké, dat is naar je plan, 2025. Ik denk dat je met een stap voor gaan naar verkiezing. En ook aan mijn stap. Is dat zeiden, omdat moet ik creëren. Na 2015, dat we liben doen, omdat ze na zijn. We berekenen dat ik de oorlog een kans. En mi altijd takasan taki, let no bijvoorbeeld de vorige keer in dit toch. Liep de man nog effectief tak voor de verkiezingen of sang. Omdat allemaal upgrade tak, if we liep met de 5 jaar zou ik dit doen, zou ik dat doen. Mekamans doen e 5 jaar uit, dat je tak amano ma kotegi next morgen. Maar te pura ma furu kuda amau tak no dat de ma pour mi dus upot mi baka dat je tak mo sete no next ne seti. Dus altijd dat missies asan tak no ko no hamer ko liep de man, mek ala de man kies a kans dat we si soort karakter de ma abi dat usap sound dus no. Dus ik denk 2025, ik bereken precies, om een jaar 50 jaar onafhankelijk Gisranang, dan ik denk dat ik al lepi werkelijk ja, dat jongens maar moest ik kon redis abra, voor de zogenaamde, kom dat takjaren, maar ja. Oké, Milano, tot slot. Japan boskopu, giden kijkers, de volgers. Luko, amore presparis aan no nataki, alasma e viering in a kondre. Het wordt van tijd tot tijd. Kotak ai Dave de ai komoro tranga. Isabi? Dus sami wan taki nanga stranasma wins periode de wan sada doro say if you abem chimoro betre ye se wan chistungi you brada of you sajaso. U no las ati, u no las hoop in a kondre. Minotak in wan politicus of een partij of een president of sang, maar uno las hoop in a kondre. Want vaker me eres maar itaki, het gaat nooit meer goed met Suriname, aan het true. Deze taka ne kon nooit more bunanga srana da want taki grond tapuk ba. Maar zolang a grond tapu de, aka kombun baka. Want je bro komen oso to je bawa moro bigi wanto. Of kom taki wan trafasi, you also e bron, toch? Inap money ya no money man, maar you also e bron, maar na verloop van tijd je bawa fela non. Samsa, omdat nooit ibe sribitak ibe 4 miljonair one day. Dus dat betekent taki, unom lukusa den corrupte link doen na akondre al die tijd, maar bribi no motak one day gado ka sorgu taki de juiste sma kongs dona appreci fuchara akondre desi. Da yoshitak asano goya. Ja, dus wasa mi want taki, en specifiek committee a jongeren. Alle politieke organisatie vanaf nou zou nemen deel naar verkiezingen. Dat weet ik vanaf komende verkiezingen bij 2025. De man moest maken publiekelijk van tevoren bekend suma naar de presidentkandidaat. If a partij dus wie niet suma op bekleed a hoogste functie voor akondre. Om masap desan dat hij ook toe. Want bepaalde partij if je lukuding bepaalde smasaga fesi dat if usma be saba fesi tak na des zoals ma bou troming dat mino denk a partij bou halen een bepaalde sting. Dus a moest dit duidelijk, mino sap if in a grondwet de man potting, maar in meken duidelijk bekend suma naar je presidentkandidaat. Je hebt tusma say wan bar odi ook to le klas mensen in Nederland, België, alla CIP de ma ishi. Vanaf Serana gomita her grondtap. Oké, thank you brother Takiba op een chatgesprek naar Culturu TV. Mensen was zij aan het eind gekomen. Hier de mening voor Abrada. Abrada, geef een mening naar emphasie. Vergeet niet, abonneer, subscribe en blijf ons volgen. Dit was Culturu TV. Atjintak mama, waar is papa? Al mijn vrienden hebben één. Shit man, so read. They know they didn't take. Big up Culturu TV. Hear me now. Oh baby daddy, say they make na mama. We make the mama na papa. We make up chin down no mange mbaka. Oh, no mange mbaka. Yeah, baby daddy, why? Why just mama? Why? We make up chin down no mange mbaka. Oh, yeah. If me, they look me more the few. If me nanga me na one they no prating too. If me no look sorry, so la fu. If me nes don't tap me knock me tap then too. If me a principe nam snel like de luku.
Dena mi type want kwaliteit me suku. They make me genieten alla slechtheid me butu statistieken. Soor mi tak lop dena wa musu. Di mama lose me. So me gimas ragado me ka look me. Futang sorgu de chindi mi abanging. En alla mansa go teki e first amanging. Saide make na mama. We li plik mama na nga papa. We make up down no mange mbaka. No mange mbaka. Oh baby daddy, why? Why just mama, why? We make the chin down no mange mbaka. Yeah. Dat a chin tro a minister of one directeur. A tro a leerkracht of wa inspecteur. Da yo wan bar van na yabe. Ja, yo tegis ma van na yabe. Of I sing poku, of tro a regisseur. Of kan dat tro president adviseur. Da yo wan bar van na yabe. Ja, yo wan go tegis ma van na yabe. No unom kar de mahur. Tak de no verstandig. De no mahur lobby boom. Wan de no handig de mooi. Dat ding liep zo losbandig. Mooi shifa de la fumofo. De zo voltandig. Onroveni na wan pijn. Hij viel zo brandig. Kolo kunede. Want hij gweving uit landen. De jepi moestaki heeft stempel uit krachten. Na luku van de prachten. Saide mek na mama. We lip mama na nga papa. We make up chin down no mange mbaka. No mange mbaka, yeah. Baby daddy, why? Why just mama, why? We make up chin no mange mbaka. Respect ik jara de pa. Zij zorgen de chin. Big up silly man. Culturu.com. Check it! Suriname altijd dichtbij, je zat wat toch? In me ati, Srana. Suriname, misa fetigi mama Suriname. Was de eer van de vader, vaderland. Suriname is mijn vaderland, yeah. Vaderland, Suriname is mijn vaderland. Tegi Sofia, Flora commit nieuws, Bronzy Albina, Ina still meer. Dape she's ana beautiful. Dape she's ana wonderful. Nikeri koroni, komit saramaka, matare didoti, komit patamaka. Dape ego she's ana beautiful. Dape ego she's ane. Waar ik me thuis voel, ook angi mato, te ook maar pleit doen. Ja, we go stuka, fuka bereik doen, maar we kom baka Srana. De voorbereid boem, oesrefe viering alibi en ijsu. Geloof me baby, het kan je geen pijn doen. We kom baka Srana. Vaderland, Suriname is mijn vaderland, yeah. Vaderland, Suriname is mijn vaderland. Suriname is een heilig land, maar we doen wat we onheilig staan. Zo pijnig man, maar de man niet veilig staan. Zo'n rijke land, ik wil genieten van mijn eigen land. Maar het ligt niet in mijn eigen hand. En ik kan ook niet zwijgen man, yeah. Hou me bij de hand, hoe vet die baka. De wana trase, wan koe si baka. Hoe begi papa, hoe je si mama. Want na wan si ya faya lik die baka. Srana mushai, was pet die baka.
Begi gadof na pau fesi embaka. En we si fara, maya baswaki. Taora lobi in yuati. For your fatherland, Suriname is your fatherland, yeah. Fatherland, Suriname is your fatherland. Me begin te gute mi de mi wan prani sanan. Kanda no mi eli bilanga mi tangin sanan. Dat me biggest pano komita date mi grief. Who want chins and food the chief me kanyang. And they want sana Europa o me yari etang. Ma fils de srefi le kwanja jasrana mang. Uno hor not low, tambri binu srefi. Una de wetrana mang. Fatherland, Suriname is your fatherland, yeah. Fatherland, Suriname is your fatherland. Suriname altijd dichtbij, je sap vatten. In me ati, Srana.